rijden, keuren. Time-out, time-out, time-out. Rijden, hey, dat is knokken. Dat is jezelf herstellen, prima. Ja, dat is met elkaar jezelf uit het dalletje halen. Het gaat niet altijd over rozen. Het is af en toe even om te janken. Nou in. Ja? We halen onszelf weer op en we knokken ervoor en we gaan gewoon die set binnenhalen. Doen we dat of niet? Ja! Oké, komt-ie. Hey, goed zo! Je hebt hem meest gefilmd, ja.